ik sta hier wel een puntje te liggen van hem niks in, maar ja goed. Ik heb bijna geliefd zitten, ja. Ik heb eerst 3 nummers zelf geteld. Oh, dan gaan we eerst 3 nummers. En dan gaan we verder, ja. 4. Dat mag je doen. Ik zal eens even wat techniek gebeuren. Het eerste nummer is Don't Stop Me Now. Door House of Z. Daar de Wild Grove van met de bedoeling dat jullie allemaal mee zingen natuurlijk. En daar iets heel basis voor ons in ieder geval. When I'm 64. Nou, hier heb gewacht weer die hier stil is, want dan mag ik dan met jou. En dan gaan we verder met Take Line, iedereen van de wereld, Sweet Caroline en Bridge over Troubled Water. Kijk, ja, dat heb ik allemaal niet kunnen onthouden. Maar nog een keer de aandacht en een applaus voor het hoogste mannenkoor onder leiding van Jan Mertens.